Ja, wie kent de Suzanne Zegers wel? Dat dacht ik al. Ja, ja. Maar ik vond die twee muppers ook eigenlijk erg leuk. Ja, maar hier even tijdelijk is het maar. Wat? Deze. Oh zo, hè. Maar die twee Muppet Showmannen, die zitten er altijd. Maar die ken ik gewoon zo, hè? Ja. Dik toch? Hey, maar als je echt een beetje publiciteit wilt hebben, dan moet je even onderkomen. Ja, dat kan. Kan dat snel? Ja, dat Ja? kan snel. Met of zonder spandoek? Nu maar mij. Neem maar mee, joh. Hallo. Hallo. Cappuccino. Cappuccino. Meneer. Dag meneer, Bas, alles goed? Ja, hallo. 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 En hier ziet meneer. Tim. Tim. Is dat Muppet Show balkuntje, is dat van ons? Dat is Vos, ja ja. Erg grappig gedaan. Ja. En die twee Grekers, die zitten er altijd. Ja, die zitten er altijd. Dat is een soort van balkonnetje wat ook een beetje Ja. met het ganse Schouwburg gebeuren heeft Ja, te maken heeft. ja. Ja, vandaar. En dan mag dus de harmonie, Concordia geluiden, Ja, als ik het goed ja, zeg, ja. die mogen er even... Je moet er heel even op. Goed bezig. En de breie glimlachen op het gezicht, dat is natuurlijk omdat het lekker weer is. Het voorjaar begint weer, het terras kan weer open. Ja, maar eerlijk gezegd, dat is alleen omdat ik ook zie. Ja, ik kreeg vanuit alleen maar, ja, ik vind het geweldig. Ja, Zo zout heb ik het nog niet gegeten, maar even goed. Ja, Even goed. Ik steek de veren op de hoed en een paar bij die jongens. En dat is goed. we mogen hier nog even doorgaan met Je het moet- gesprek. Zeker. Dankjewel, Tim. Hoi, Guido Ubax, hallo. en Hoi, Esmee Gootse. Guido en Esmee. Ja. Mag ik dan concluderen dat je ook allebei van de harmonie ziet? Zeker. Ja? Ja. Welk instrument? Hobo. Hobo en? Tuba. Dus allebei blazers. Ja. Zit je ook bij elkaar in de buurt, in de harmonie? Wat 2 jaar achter mij zitten. Oké. Ja, die is ook een wat zwaarder geluid, hè? Ja. Dat Dus klopt. dan moest ik wat meer naar de achtergrond, hè? Vaak wel, Is dat ja. logisch, joh? Dat de hobo wat meer naar voren zit vergeleken met de tuba. Kunst is niet veel op concerten doen, hè? Nou, 21 Nou, kom maar, april. 21 april dan. 21 april, dan het meneer het voor solo met de tuba. Dus dan wel op de voorgrond, ja. Dan duist een solo. Ja, Een Ja. solo met de tuba. ja dat ken ik. Wat leuk. Ja. En welke muziek is dat dan? Was ze dan speels, de solo? Dat is een solo face down heet dat. En dat is ja, best wel een mix van gedragen muziek en op-tempo muziek. Vindt ze het ook echt leuk om te spelen? Ik vind dat het stuk? echt leuk om te Ja? spelen. Ja. Een heel Ja. mooi stuk. Ja? Vind ik wel. Hoeveel oren maakt ze muziek per week? Ik zit bij 2 harmonieën, dus dat kun je ongeveer een 4 uur per week. Ja. Is dat inclusief of exclusief het oefenen toes? Het oefenen toe is, dat gebeurt heel beperkt. Ja? Daar ben ik eerlijk in. Ja. En bij dich? Bij mij is dat ook redelijk beperkt, maar er zijn ook mensen die wel heel veel toes oefenen bij ons. Hoe komstig, Esmee, hoe komstig bij de hobo uit? Dat is een heel lang verhaal. Want ik wil eerst namelijk fluit gaan spelen, maar dat mocht niet. Want die had je zo genoeg. En toen moest ik maar klarinet gaan spelen, maar dat wil ik niet. Waarom niet? Omdat ik dat geen mooi genoeg instrument vond om te spelen. En de hobo al? Ja, daar was ik helemaal van weg naar de fluit. Dus toen, ja, een beetje gedreigd. Nee. Nee, maar toen mocht ik uiteindelijk wil de hobo. hobo gaan spelen. Ja. En nou zitten we er nog steeds. Dus. En hoeveel speelsteken in de week? Ik zit alleen bij de harmonie in Panningen. Dus dat is 1,5 tot 2 uur in de week. Dus alleen bij Concordia zit Ja, stig. ja, ja. En bij welke andere harmonie zit stig? Ik zit ook bij Harmonie in Bemelen, Sint-Laurentius. Maar dat is ver weg. Ja, In Panningen en in Bemelen. ja, dat klopt. Wie komt zoiets? Ja, ik kom oorspronkelijk uit het zuiden, uit Bemelen dan. Ah. En, via mijn werk ben ik hier in de buurt terechtgekomen. Dus ja, dan ga ze ook iets zoeken voor in de avonduren. En dan komt ze bij een harmonie terecht. Ja, Wat leuk. ja. Je zult natuurlijk wel weer hebben dat we dit voor 21 april uitzenden. Hè? Je zou fijn zijn, joh. Dan is dan, Dat is Dus even kijken of we door in plekken. onze planning ruimte verkennen. Nee, ik vind dat wel super leuk, jongens, dat je zo enthousiast ziet. ja, dat moet ook.
Ja, nou, jong lui bij een harmonie die zich dan ook nog op een zolderdag Ja. inspannen voor een stukje promotie voor de club. Ja. We komen net van Pela Maas Radio vandaan. Oh, het is gewoon een complete media Ja. dag voor ons. Ja. We dachten, we pakken alles in één keer dan. Ongepland. En hoe was het bij Pelemaas? Hoeveel tijd heb je doorgekregen? Net geen 10 minuten Ja, radiotijd. Ah, je weet dat we 12 minuten zien. Hè? Zonder te Alleen maar knippen. beter. Alleen maar beter. Ja. Ziet je een speciale PR-commissie? Ja. Ah, kijk. Ja. Dus de harmonie heeft bepaalde commissies en dit is gewoon ook lot, zullen we maar zeggen. Precies, dat Ja. is ons toebedeeld. Ja. En ze door überhaupt nog een beetje, want Esmee is wel zo van de... Hè, want dat zei ze net ook, op een gegeven moment heb ik met de voet op tafel gehouden en gezegd van ik wil de hobo hebben. Ja. Maar heeft ze er nog enige inspraak in gehad in welke commissie? Ja, dat is- zeker wel. Ja? Ja. Ja, dan moest zelf gewoon kijken, dan was het wel een beetje leuk vinden om te doen, maar dan heeft het geen zin. Dus we hebben zoiets van wat wil ze gaan doen, wat is ze goed in, dat mogen ze doen. Nou, ieder zijn eigen ding, dus in ons geval is het de PR-commissie geworden. Oké, hij komt dus uit Wemelen, Ja. dicht bij echt Van van, Panningen. echt van Kapel. Ja, Ja? Ja. Wie al bessen? 20. 20 en dich? 31. 31. Dik best via die werk heet terechtgekomen, hè? Juist, ja. Mag ik vragen, was ze dan thuis? Ik werk in de agrarische sector. Aha. Ja. Dus de ganse dag op de tractor. Ja, dat is wel een van mijn hobby's, ook tractoren. Dus dat zou ik Serieus? wel leuk vinden, ja. Ja. Dus, En nou is hij een... tenminste, ja, dit Ja. is een panning, hè? Het Ja. HMT. ja, ja, Ja. daar kom ik elk jaar naartoe, absoluut. Dus oude trekkertjes en zo. Ja, oude tractoren, landbouwwerktuigen, dat- demonstreren. Hij is ook een oude tractor Ja. zelf. Verschillende, ja. Verschillende. Ja. Dus dat is mijn grote hobby, naast de muziek natuurlijk. Heeft ze dat van vroeger goed meegekregen dan of zo? Ja, vanuit mijn ouders, absoluut. Boerderij? Ja, fruitteelt. Ja, dus, Aha. ja. Leuk. En dan de oude tractoren opknappen, restaureren en dan door verschillende landdagen en zo door, demonstreren. Hoe werkt dat? Hoe Dus kun- ook met de werktuigen, bijvoorbeeld met ploegen? Ja, Of, ja. ja? Toevallig nog vorige week gedaan. En morgen is hier te Vosberg ook een ruilbeurs van de HMT. En dan kunnen ze dan onderdelen, als ze onderdelen hebben, kunnen ze die ruilen, verkopen met anderen. Dus daar gaan we morgenochtend naartoe. Wat leuk. En deel ze die hobby nog met leeftijdsgenoten ook? Jazeker, dit is wel een club hoe vergrijzing toesloot. Maar er zijn ook wel heel veel jeugdigen wat dat leuk vinden om met de trekker te rijden, om te oefenploegen en alles te demonstreren. Ja. Te Ja. gek. Is er nou straks bij de HMT, zien er ook dingetjes dat ze op een stukje grondhuis ploegen en weet ik veel wat? Ja, Met de daar hebben ze tractor. echt van die laatste jaren hebben ze er heel erg op ingezet, demonstratieveldjes. Dus niet alleen maar die rijen tractoren, maar ook demonstreren. Hoe zijn die tractors eigenlijk voor nodig? Dus eigenlijk voor de voedselproductie in eerste instantie, voor het ploegen, het maaien, het zaaien. En even zonder namen te nemen, wat is dan precies die werk in de agrarische sector? Ik heb meer een leidinggevende functie bij een bedrijf wat tractoren en machines maakt en verkoopt. Ja. Dus eigenlijk is gewoon die werk ook een beetje wel die hobby. Weet je wel, ja. Godsamme, Ja. man, goed voor elkaar. Kan je dit erin zeggen? Dik studeers? Ja, ik studeer nog. Wat? People and Business Management. People and Business Management. Ja, Dat klinkt enorm gezellig. ja superleuk. Dus ik wil van mensen die een vak gaan maken. Nou, is niet gewoon zwaar. Het is een beetje van beide kanten, mensen en zakelijk. En ik heb nu de uitstroomrichting van de business gekozen, dus ik ga meer het zakelijke kant op. En, hoe moet ik me dat voorstellen dan? Straks Ja. met Esmee later als ze groot is. Ja, het kan eigenlijk alle kanten op, dus ik weet het zelf ook nog niet. Maar het gaat in ieder geval richting de financiële wereld weer. Hè. Dus het bedrijfsleven in. Maar hoe en wat, het kan nog, Voor een bank werken of zo. bijvoorbeeld, dat kan. Oh, Ja, waar van die mannen zitten die veel te veel geld verdienen. en dan zo. was ik gewoon perfect dus. En iemand denken dat ze gewoon zo'n normaal bescheiden beentje was van 20 jaar. Die hobo speelt. Maar de Nee. gijs voor het grote geld. Ja, als het kan. Nee, maar wel leuk blijven. Maar ja, als ik het mijn werk leuk vind en ik kan er veel mee verdienen, waarom niet? Zo is dat. Ja, Hoe belangrijk is muziek voor dich? wel heel belangrijk.
Want ik vind het leuk om te doen, het klinkt mooi en ik vind het ook wel belangrijk om vooral jonge mensen te stimuleren om het ook weer te gaan doen. Omdat het toch wel een beetje in een afnemende, het is toch wel afnemen. Bij jongeren? Ja. Ja, want wist ik er ingerold via Toes? Mam, ja. Ja. Dig ook? Ja, de ganse familie zo zit bij de harmonie. Ja, absoluut. En het is ook dat treedt vergrijzing toe, ook bij onze harmonie. Maar juist nu is het aan ons ook om die jeugd weer erbij te krijgen en te zorgen dat de harmonie blijft bestaan. Dan merk je ook dat de harmonieën en fanfares ook wel de lat op een gegeven moment wat lager gaan leggen. Ook als je kijkt naar bondsconcoursen en zo. Hè, dat ze de lat kwalitatief wat lager leggen. Maar dat ze ook ander repertoire gaan spelen. Ja. Wat met name ook voor jongeren wat toegankelijker is. Vind je dat een goede ontwikkeling of Ik vind niet? van wel. Ja? Want ik denk, om de jongeren erbij te krijgen, moesten ze wel ook denken wie ze ook denken, zeg maar. Dus ze moesten ook wel kijken wat vinden ze leuk, wie krijgen we hun erbij. En dat is, dat kan denk ik alleen als ze ook een beetje hun muziek gaan spelen. En daarneven spelen we ook gewoon klassieke muziek, want dat hoort er wel even goed bij. Wat ik persoonlijk zelf ook heel leuk vind, is juist de wisseling. De afwisseling van muziek. Dus dat zit bij Concordia goed? Ja. Op dit moment? Op dit moment wel. Oké. En dan pak van nu ook met dit, want daarover stond we eigenlijk ook, voor de reclame te maken voor het theaterconcert met Suzanne Zegers. Daar gaan we ook gewoon iets heel speciaals doen, heel chics. Dus niet die standaard stukken spelen wat elke harmonie deed. Maar we gaan nou samen met Suzanne gewoon een chic optreden van maken. Ja, je ziet natuurlijk al volop aan het repeteren ervoor, hè? Want het is bijna. Heb je Suzanne al ontmoet? Volgende week. Volgende week? Volgende week Ja. gaat gebeuren. Ah, dat komt wel goed. Dat komt wel Dan goed. komt je maar wel langs, hè? Wat, de 21ste? Morgen ook. Volgende we week donderdag op we repetitie. weten waar het is. Nou, ziet je tevreden met het persmoment? Zeker. Ja? Nou, ik denk dat je met de radio en nu met tv, ik denk dat je kunt binnen de club niet meer kapot als Nee. PR-commissie. Dat moet zorgen. Nou, het was puur toeval. Ja. Dus enorm goed gekozen. Ja, dat moment. dankjewel. Dankjewel, mannen. Heel erg bedankt.